En zegt u maar eerst bij wie u spreekt. Dat lijkt mij beter, dan weet men tenminste... U bent? Ik ben dokter Smit. U woont in deze buurt? Natuurkundige, ja. Hij heeft zich een tijdje Bertus Smit genoemd, Adelbert Smit, Adelbert van Oudvorst, Bertus van Oudvorst, Bertus Smit van Oudvorst. Later werd het nog dokter Bertus Smit van Oudvorst. Mijn boek over hem heet De Man van Vele Namen. Hij wilde ook heel graag serieus worden genomen. En toen hij ontdekte dat die metro er zou komen in Amsterdam, toen heeft hij zich opgeworpen als spokesman van de jongeren die probeerden de metro tegen te houden. Dat ze eigenlijk heel oud Amsterdam, heel de oude binnenstad, het liefst zouden omvormen. En daar zijn ze ook heel druk mee bezig, tot men zou kunnen zeggen een nieuw Manhattan. Een New York hier dus eigenlijk aan de boel. Hij was de man die de onrust en de antipathie tegen die metro eloquent onder woorden wist te brengen. En dat was succesvol. Maar niemand wist dat hij dezelfde was die in de jaren 30 de oprichter van de NSNAP was. De Nationaal Socialistische Nederlandse Arbeiderspartij. Hij werd opgericht op 16 december 1931, twee dagen na de NSB. Dus ze waren niet de oudste. Dat vond Bertus Smit heel jammer. Even kijken of ik een pak krijg. Dit is het allereerste manifest, hè, manifest en programma, zo staat het hier, van de NSNAP, de Binkhorst. Opgericht door Bertus Smit, of Adelbert Smit, heeft verschillende namen gehad. Bijzonder hieraan is, het is maar een zeer beperkte oplage uitgegeven. Ja, die zegt zeldzaam. De oprichting vond plaats in het kasteel De Binkhorst in Den Haag. En daar woonde namelijk Bertus Smit destijds. Had hij een paar kamers gehuurd in dat kasteel. De eerste daad die ze deden was een brief sturen naar Adolf Hitler. En dat toont ook de tomeloze ambitie van Bertus Smit. Hitler was al bijna aan de macht. En Smit, net 2,5 uur geleden opgericht, stuurde een brief aan zijn gelijke, de Führer in Duitsland. Het was de uitnodiging. Die computers krijgt de uitnodiging. In de envelop zat een brief. Daarin stond: Amis, wil je vanmiddag even bij me komen praten? Ik ben tot 5 uur in het Rijksheim. Het was ondertekend met Adelbert Smit. Die kende ik nog van vroeger. Daarna was hij fascist geworden. Nadat hij op de donkere bovengang een deur had geopend, kondigde hij me aan als een bezoeker voor de leider. Smit zat achter 3 aaneengeschoven tafeltjes waarover een groene doek was gelegd. Hij stond op en stelde me voor aan een 5-tal mannen. De minister van Financiën, de minister van Koloniën, de minister van Justitie, van Propaganda, enzovoorts. Smit ging zitten en terwijl de excellenties wat rondlummelden en mij nauwelijks meer bekeken, gaf de nieuwe dictator een overzicht van zijn plannen. Het zou niet lang meer duren voordat hij aan de macht kwam. Bij zulke beloften moest ik me geweld aandoen om me niet gevleid te voelen. Je zit niet elke dag bij een staatshoofd. Direct na het ontstaan kwamen er al problemen. Er waren anderen die vonden ook dat ze deel moesten uitmaken van het bestuur van de NSNAP. Dus in het vroege voorjaar van 1932 waren er in 1 keer 3 NSNAP'en. Hoeveel partijen zijn er uiteindelijk geweest die zichzelf de NSNAP noemden? Ja, ik dacht een stuk of 9 à 10. En het enige waar ze elkaar konden vinden was dat ordinaire antisemitisme. Maar de meeste energie ging erin zitten om elkaar te bestrijden. En dat leidde stevast tot vechtpartijen waarbij zelfs messen werden getrokken, waarbij bloed vloeide, waar ziekenhuisbezoeken op volgden. Het is allemaal van een stupiditeit die grenzeloos is. Ja, je kon het nooit goed doen. Je was nooit extreem genoeg. Kijk, dat was ook een van de middelen die men hanteerde om elkaar zwart te maken. Ook Mussert werd heel vaak beticht van het hebben van jodenvrienden. Nou, wat het ook maar mogen zijn. Men probeerde de ander voortdurend in een kwaad daglicht te stellen. Dus als kon worden aangetoond dat Kruid voor zijn vrouw een bontjas had gekocht bij een winkel eigendom van een jood, dan werd Kruid daarmee in een slecht daglicht geplaatst. En daar hield men zich constant mee onledig, met medestanders zwart maken. Ze wilden zich te gelden maken. Ze wilden zich naar buiten profileren. Bertus Smit was heel ambitieus, maar ook hem lukte het niet
om zijn maatschappelijke idealen werkelijkheid te laten worden. Waarbij ik me eerlijk gezegd afvraag of hij überhaupt wel enige maatschappelijke idealen gehad heeft. Het was hem volgens mij veel meer te doen om de macht, om de invloed, om het spel als zodanig. En dat spel speelde hij heel vaardig, maar het is hem niet gelukt om ook maar enige invloed te krijgen op politiek niveau. Om aan te geven wat voor een vreemde man dat eigenlijk was. Hij was in 1931 antisemiet. In 1932 was hij in één keer geen antisemiet meer. En in 1933 was hij het weer wel. Als het nodig was, Alfred Heton was antisemiet. Dus toen Heton aanbood aan Smit, wij gaan samen verder, moest Smit antisemiet worden. En dat deed hij zonder enig nadenken opnieuw. Dat behoort tot het meest extreme antisemitisme dat ik gezien heb. En het is interessant. De stichting Friends of America. Na de oorlog waren uiteraard de Amerikanen onze vrienden. Wij wilden alles van dat land weten. En Smit dacht, daar zit geld in. Dus ik richtte een stichting op. Friends of America. En hij deed lezingen in het land. Hij probeerde de Amerikaanse cultuur onder de aandacht te brengen. Alleen hij had vergeten dat het postbusnummer wat hij gebruikte, 161 in Den Haag, hetzelfde was als dat hij had gebruikt voor zijn NSNAP in het begin van de jaren 30. En dat ontdekte een journalist. En daarmee viel het hele kaartenhuis ineen. Smit was zowel antisemitisch nationaal-socialist als een vriend van Amerika. En dat kon toch echt niet na de oorlog. Dus ook dat plan viel weer in het water, zoals vrijwel alle plannen van Smit in het water zijn gevallen.